Ik ben Wander Kars, oftewel ook wel bekend als Bastard Sugar of DJ 1000 Kilo of een van de jongens van Hoezo. Ik ben ooit begonnen met blokfluitles toen ik super jong was en daarna heb ik pianoles gedaan. Heel lang heb ik privéles gehad en daar een beetje de toetsenkunde geleerd. En toen kwam ik erachter dat toetsen helemaal niet zo cool was en ook helemaal niet handig is voor een bandje. Dus toen heb ik mezelf gitaar geleerd. Toen ben ik in metalbandjes geweest. Heel veel verschillende bandjes gedaan. En uiteindelijk kwam ik erachter dat ik gewoon zelf alles wilde doen. Dus toen ben ik bezig gegaan met computermuziek. En daar had ik gewoon alles zelf in de hand. Kan ik zelf mijn drums maken, zelf mijn bas maken. En ik kan elk geluid maken wat mijn wildste fantasie maar bedenken. Nou, dat is gewoon super vet. Daar heb ik mezelf een beetje kwijtgeraakt. En daar zit ik nog steeds in. Op Academie voor Popcultuur gezeten. Daar waren jongens die muziek lieten horen die ik nog helemaal niet kende. En dat was ook een beetje de opkomst van de dubstep, dus de basmuziek ook. Ik ben eerst begonnen met house, maar toen bleek dat eigenlijk een soort diepere laag had. Iets experimenteler, iets duisterder ook. En dat vond ik wel super interessant, dus daar heb ik mezelf gewoon in verdiept via de interwebs. En ja, zo ben ik een beetje gekomen waar ik nou ben. Ik noem het soms instrumentele hip-hop. Ik noem het ook wel, wat was het ook weer, post-apocalyptische, futuristische beats. Om het even lekker moeilijk te maken. En het komt erop neer dat ik vrij downtempo muziek maak. Met niet al te conventionele geluiden. Dus het is zo nu een beetje zweverig en zo nu dan is het wat bassig. Het is gruizig. Maar echt een goede naam heb ik er nog niet voor kunnen vinden. Ik heb al een partner in crime, dat is Jos Blomsma. Dat is ook mijn andere helft van Hoezo. En nou, wij zitten beide wel een beetje in die beats scene. Ook wel Michel Pitstra van Neushoorn, een leraar van AVP, oud-stagebegeleider ook. Die luistert dat soort dingen ook wel. Dirk Bouwk ook wel. Dus, er zijn wel een paar mensen, maar het is een select groepje eigenlijk. Ik probeer live de setten wel op aan te passen. Het is inderdaad best wel luistermuziek, er gebeurt heel veel. Het zijn hele landschappen waar je echt even de tijd voor moet nemen soms om het allemaal te begrijpen, om het allemaal te bekijken. Maar live probeer ik wel de iets meer energieke tracks te doen. En dingen die je iets meer aan het bewegen brengen eigenlijk. Eigenlijk knip ik de studionummers helemaal uit elkaar. Dus dan haal ik de bas los en de drums die haal ik los. En nog wat dingetjes haal ik los. Zodat ik dan live weer kan vervormen en dat ik wel een soort live edit van kan maken. Het hangt een beetje van het nummer af in hoeverre dat mogelijk is. Maar daar ben ik ook nog een beetje, dat is nog in ontwikkeling. Met een beat maken. Dus dan gooi ik wat drumsamples bij elkaar. Dat begint vaak met iets wat ik aan het neurien ben of aan het kloppen ben op de tafel. En dan ga ik dat verder uitwerken en dat escaleert gewoon helemaal. Dus ik begin en daarna
gaat er iets fout en denk ik van, oh, dat klinkt super vet. Nou, dan gaat dat foutje gaan we even een stukje herhalen, gaan we een beetje aanpassen. En opeens, na 2 uur heb je per ongeluk een heel nummer gemaakt. Het is een beetje per ongeluk eigenlijk. Ik denk dat je internationaal gezien, dan vind je het meeste publiek in Amerika, denk ik, in Engeland. Misschien ook nog wel wat in België en Duitsland. Europa die houdt het nog best wel in de niche. En ook omdat het vooral die luistermuziek is en niet de stevige handjes in de luchtmuziek, is het soms wel lastig om er tussen te komen, om gewoon een groot publiek te krijgen. Dus dat is ook een stukje, dat moet ik gewoon een beetje relativeren en snappen dat er ook gewoon weinig publiek voor is. Ja, gewoon heel flauw. Gewoon bastard suiker verkeerd uitspreken en dan krijg je bastard sugar. En ja, later heb ik ook allemaal diepe lagen erbij bedacht, maar uiteindelijk is het gewoon begonnen met een flauw woordgrapje. Zeg, je hebt wel het bastard sugar, dus het is wel een soort yin-yang. Het is een soort bastard is donker, is een beetje zwart, is een beetje gemeen. En sugar is heel erg roos en licht en schattig. Dus, en dat komt ook wel terug in mijn muziek, zeg maar, dat contrast. Ja, dit zijn, het grootste deel zijn allemaal van die gekke oude Hammond LP's die ik dan opscharrel in de kringloop. Weet je wel, even de 1 euro bak door neuzen. En dan daar vind je kleine juweeltjes ertussen en dan hopen dat ze ook nog een beetje te spelen zijn. Soms is het echt super gruizig of dan slaat hij de hele tijd over. Maar ik vind het is gewoon hele gezellige muziek of zo. Het slaat eigenlijk nergens op dat ik het luister. Ik ken helemaal niemand anders ook die dat... niemand anders van mijn leeftijd die dat luistert. Maar ik word er gewoon wat heel vrolijk van. Het is een beetje een knutselsfeertje is het eigenlijk. Installatiekunst. In december heb ik de wc geopend in Neushoorn, een heel vet project om iets speciaals te maken van de wc. Dan maak ik gebruik van, in plaats van schilderkunst en dat soort dingen, maak ik meer gebruik van media. Dus dan, of van andere media moet ik zeggen. Dus van geluid, maar ook van beeld en licht. En daar maak ik dan een soort kunstwerkje van waar je in kan gaan en waar er ook een bepaalde manier van interactie is. Dat zijn allemaal hele vette mogelijkheden om zeg maar, die belevingswereld van Bastard Sugar ook op een andere manier te laten zien.